In het begin maakte God de hemel en de aarde. De aarde was leeg en verlaten. Overal was water en alles was donker. En er waaide een hevige wind over het water. Toen zei God, er moet licht komen. Daarna scheidde hij het licht en het donker. Het licht noemde hij dag en het donker noemde hij nacht. Dat was de eerste dag. Op de tweede dag maakte God de hemel. Toen maakte God een scheiding tussen de zee en het land. Hij liet van alles groeien op het land. Planten met zaad en bomen met vruchten. Dat was de derde dag. Op de vierde dag, zei God, er moeten lichten aan de hemel komen om het verschil te maken tussen de dag en de nacht. Ze moeten laten zien welk seizoen het is en welke dag en welk jaar. En ze moeten licht geven op aarde. Hij maakte de zon, de maan en de sterren. Toen maakte God de vogels en de vissen. Hij maakte de grote zeedieren en alle kleine waterdieren. Daarna maakte hij ook alle soorten vogels. En God zag hoe mooi het was. Dat was de vijfde dag. Op de zesde dag, zei God, ook op het land moeten allerlei dieren komen. En zo gebeurde het. God maakte alle wilde en tamme dieren. En toen maakte God de mensen. Hij maakte ze zo dat ze op hem leken. Hij maakte ze als man en als vrouw. God keek naar alles wat hij gemaakt had en hij zag dat het heel mooi was. Op de zevende dag was God klaar met zijn werk. Toen rustte hij uit.